Hey, ik ben Joet in Volendam bij de band Alaska. In februari hebben zij hun debuutalbum uitgebracht en ze binnen krek waarom van een tour uit Italië. De drummer, Louis van Sinderen, is een echte snitser. Ik ga aanstaan met de jongens in gesprek, maar wat zit er al nog meer in het programma? Deze week is Joch Douwe Talma bij Sundelay. Die had een cd maken met de titel Press to Play. En ze hebben een vette nieuwe clip. In de Noorderwien radiostudio binnen Straight on Stage. Jonge knapen en rockabilly. We starten met de clip van Alaska. Het is een soort van making-of van hun debuutalbum. Hier binnen ze mooi 155. How could I have ever ranked her among the best of mates? She left me to the clouds and there's toward me a range. How could you be so cruel to steal my masterpiece of the women that were staged during previous centuries while women plunder hearts? I confess I do not know, but what I wrote was pure and a timeless truth to hold. She said, why not write another one? You wrote it once, write it again. I said I lived my youth before, reliving that made me a I remember her reply, her long and love aside. Would she ever even wonder why I wrote these 40 lines? I let her have my words, but I riddled her at this. If no one reads my words, please tell me that they exist. She said, why not write another one? You wrote it once, why not again? I said I lived my life before, reliving that will never end. Dat weer de clip 155 van de band Alaska. Ik zit hier nou bij de bandleden. Hey, je bent een krek waarom van een tour terug Italië. Hoe wie dat? Heel erg leuk. Ja, het was echt een avontuur op zich. We zijn een maand weg geweest ongeveer. Volgens mij officieel 24 dagen, dacht ik. En daarvan 22 optredens. Dus iedere dag een nieuwe stad en een nieuwe plek waar je speelt. En een nieuw hotel en nieuwe mensen. Iedere dag weer een nieuwe ervaring eigenlijk. Dus het was echt een hele vette ervaring. Was het echt een avontuur. En hoe wie in de reacties op je optredens, op je muziek? Positief. Ja, de zaal zat er best nog wel vol eigenlijk. Meer dan verwacht. Vooral op Sicilië was het erg druk.
En gewoon veel mensen bereikt en heel erg genoten van het spel en van elkaar. En we zijn ook echt beter geworden als band. En je leert elkaar echt wel goed kennen op tour als je gewoon constant bij elkaar bent. Hey, en wat is er nou Fries kon je? Hier zit hij. Ik ben Fries. Ik ben 1 blok Fries in het Volendamse fort eigenlijk. Okay. En hoe bist je teruggekomen, Louis? Via het conservatorium heb ik een jaartje opgezeten. En toen ben ik via de bassist, dat was een klasgenoot van mij en ook een soort vriend van mij. En die zei van, hey, ik zit in een bandje in Volendam, daar kom ik vandaan. En wil je een keertje meespelen, want onze drummer is in stage naar Parijs. Ik zei, hartstikke leuk, een keertje proberen. En van het een komt het ander. En toen ben ik in een band terechtgekomen in Alaska, met een C. En toen ben ik bij Willem komen wonen, mijn compagnon. En hoe is dat, Willem, om een Friese jongen in de band te hebben? Merk je er een groot verschil in of past je er helemaal goed tussen? Ja, past heel goed tussen. Qua cultuur komen we verbazingwekkend goed overeen. En ook de taaltje, dat heeft hij heel snel opgepikt. Ik denk dat er in het Volendams en het Friesk heel veel overeenkomsten zijn. En ook qua persoonlijkheid vind ik het een hele fijne gast. Dus het is al die tijd goed gegaan. Ja. Het is toch best wel bijzonder dat een band uit Holland naar Italië gaat. Hoe is dat geregeld? Ze gaan via ons boekskantoor en het boekskantoor in Italië. In Italië hebben ze een artiest die heet Fabrizio Camerata en die heeft 2 voorprogramma's van ons gedaan. Eentje in Melkweg en die andere in Romein, die we gisteren hebben gegeven. En wij, daarvoor in de plaats heeft het boekskantoor in Italië heeft ons de weg gezet voor die optredens die we daar gedaan hebben. Eigenlijk een soort van, weet je, jij doet wat voor mij en ik doe wat voor jou. Ja, nou, goed geregeld volgens mij. Helemaal super. Hey, en je hebt in februari je album released, om het zo maar even te zeggen. Wat is er daarna eigenlijk gebeurd? Wat heb je maar weer mooi maken, optredens, shows, wat heb je die in? We hebben onder andere De Wereld Draait Door gehad, een paar dagen daarna. En we zijn door Leo Blokhuis benoemd als de belofte van 2012. Ook leuk, hartstikke mooi. En we hebben nog uitverkochte Paradiso, Melkweg hebben we nog gestaan. En een hele Nederlandse clubtour, dus alle grote zalen in Nederland, zoals Paard van Trooien, 013 en dus de Romein gisteren. Ja. En voor de rest is er interesse van een Britse platenlabel, dat is ook leuk, dat is ook goed nieuws. En Noorderslag staan we over 2 maanden ongeveer. Dat is 12 januari is dat, dus ongeveer nog een paar weekjes. En dus de Italiaanse tour. En we gaan morgen naar Duitsland toe voor een tour. We zijn binnengekomen op nummer 9 in de albumverkoop. Dus dat gaat goed. Dus dat is ook als onafhankelijk bandje is dat heel erg knap. Dit is de partytent waar de band Alaska een deel van haar noemersopname had. De band Sundelay had ook een albumopname, maar de naam Press to Play. Ze hebben er ook een clip bij maken en Douwe Talma, die zocht ze op. Nou, mijn naam is Cor Span, voorheen Slofstra, maar al een paar hier onder Span. Ik ben de veskeskruwer in de band. Ja, Cor had de naam van zijn vrouw aan bij de trouwerij. En dat vinden wij van Clipcar heel waardevol. Wij zijn al jaren van meer vrouwen aan de top. Ik bij bands. Hey, en wat voor muziek maak je hem nou met mij, Sundelay? Sundelay bestaat nou al zo'n hier en ze maakt je alternatieve muziek. Maar net alleen nog alternatief. We proberen heel divers te wijzen in onze muziekkeuzes, zeg maar. Je hebt wel bandjes die gaan een bepaalde stijl aan, dus ik niet mis mee. Maar dat klinkt al hier hetzelfde. Die speel je of punk, of funk, of metal. En we proberen zo vol mogelijk ons eigen loert te houden. Maar wel uitstapjes te maken naar rock, naar grunge, naar funk, naar... Je kan alle kanten op, zolang het maar in zijn geloerd een beetje waarom griep. Nee, dat vind ik heel belangrijk. De jaren 90, daar lezen meer roots. Dat is mijn inspiratie. En in de jaren 90 weer het alternatief, dat weer eigenlijk het nieuwe populair, zeg maar. En dat jij aan de veskes weer waarom. En daar zit het stukje alternatief zit erin. Het waarom griepen op de jaren 90. Wielst Kurt Cobain de naam van zijn vrouw naam had bassist Volker de Jong van Skwanheid zijn wat een oefener om te gratis en van niks kriegen. Zonder de naam van zijn vrouw te nemen. Ja, dat hebben we nog een uur of 12 om hebben we het zelf gebouwd. Met Skwanheid hebben we het huis gebouwd en het score gebouwd. Skwanheid hier goed met me voor, die zet eerst een ruimte voor de muziek. Ja. Het is mij geluk in de vrouw altijd zo nuver verdeeld.
Cor Span hier een tijd net zo'n soort geluk in zijn leven. Ik ga jarenlang in bepaalde depressies zitten, zeg maar. Ik vond mezelf heel zielig en ik vond het leven hartstikke verschrikkelijk. En dat is net leuk als je erin zit, maar de gemiddelde songwriter die kan die wel vertellen. Als je Ludde voor de red hast, dan maken ze de mooiste versjes. Als die kut feels, dan komen de mooiste versjes eruit. Want dat is, ja, dan zit je in die melancholische sfeer en dan is dat heel makkelijk om, ik ben zo zielig en ik heb er een liedje van gemaakt. In die trend te doen en daar komen de mooiste dingen uit. En door de jaren heen heb ik geleerd om daarvan uit te stappen, door wat vrolijker te schreeuwen. Maar eigenlijk kan ik er nog steeds heel goed op waarom griepen. Is het nou lastig voor je om een poort aan de groen te krijgen? Ja, het is wel lastig om optredens te krijgen, jawel. Ja. Wat komt dat, denkst? Nou, een kroegen, dus een kroegbaas die wil graag coverbandjes hebben. Zien wie huis eigen muziek. We zijn vrij grutskop dat we zelf alles schreeuwen. En zo nou en dan meiden we eens een keer een uitstapje naar een cover, maar we gaan absoluut net de intentie om covers te spelen. Wielst bij Kurt Cobain de muziek en de drugs zien ondergang wien, had de muziek Cor er weer bij hellen. Toen kwam ik Wanderweg in. Ik ben Wander Wieland, ik kom uit Waskemeer, ik ben de gitarist. En die, die zei, we moeten wat doen. Dus die had me uit hoers geplukt. En in het begin weer dat, nou ja, schoorvoetend enthousiast, zeg maar. En dankzij hem is het balletje erin gegaan. Tegelijkertijd een beetje de zakelijke, of zeg maar de zakelijke leider van de band, om de boel een beetje financieel bij elkaar te houden. Ik had geen muzikant bij elkaar zat, ik hoor geen mensen, ik zie het in hoors, gedingen, lekker al je voort. En Wander die kwam met een zangeres aanzetten, en met een drummer, en met een bassist. En toen werd het me eigenlijk wel heel makkelijk maken. Cor het krijgt als alle kluizenaars een skurfthekel aan optreden. Het is eigenlijk uit de klauwen aan, want het zou voor een tiertje wijzen, daarom had ik ja zijn. Alleen nog een tiertje, dat waren één optreden en dat was ons laatste optreden. En toen kwam er nog een optreden en dat was ons allerlaatste optreden. En zo hebben we onderhand zo'n hier. Laatste optredens die. Ja. En waarschijnlijk ben ik kwart naar Duitsland, dus dat wordt dus allerlaatste optreden zo ongeveer. Zij was banddekker skoft mij die in een popprijswedstrijden in Nederland. Ze helde nog de hele finale van de kleine prijs van Friesland, maar ze binnen kap mij die muzikale bewijzerij. Nou, wij vinden eigenlijk dat het vaker appels met peren vergelijken is. En dus je bent heel erg afhankelijk van nou ja, hoe de jury is en wat de smaak van de jury is. En nou, daar begonnen wij moeite mee te krijgen. Dus vandaar dat we gaan gewoon onze eigen koers varen en ons eigen ding doen. Heel eerlijk zijn vind ik dat we het goed doen. We zijn al 2 hier best een prachtige festivalletjes die in Lietse kroegjes gewoon iedere keer terug. En ik ken een hele prachtige bands, ik ga zelf in een heel soort bands zitten. We hebben dat toch echt wel oors weer. De meeste bandjes die zitten in hun oefenruimte bij wijze van spreken te watchen totdat ze ontdekt worden. Nou ja, als toen net die kopje inlest, als toen net het podium opgist, dan is de kans heel licht dat iemand die überhaupt kennenleert. En we hebben gelukkig een gedreven groep mensen die allereerst zijn eigen kwaliteiten hebben. Maar we zijn altijd bezig met clips en met cd'tje opnemen en met proberen optredens te krijgen. Dus de insteek is heel oors. Het is een volle actievere band qua naar boeten treden. Clipcar Plus. Still I'm glad to be with you. So take me down, take me all the way. Just take some time to be yourself and promise me you'll stay. I know these stairs depend on you. You've climbed them many times before to push and pull me through. So take them down, take them all away. I'll take some time to be myself and promise you I'll
see things through. It might be hard at times, but there is nothing we can't do. So come and take us down. Let's go all the way. We'll take some time to become ourselves and promise. 'Cause it's you who I wanted to be right here. It's you who I wanted to be right here. It's you who I wanted to be right here. It's you who I wanted to be right here. It's you who I wanted to be right here. It's you who I wanted to be right here. It's you who I wanted to be right here. Bij Noorderwien wie de band Straight on Stage. Deze jonge knapen spelen haar een rockabilly muziek door de hele provincie. Hier binnen ze Straight on Stage. I'm gonna write a little letter, gonna mail it to my local DJ. Yeah, it's a rockin' and a rhythm, I want my jockey to play. Roll on the Beethoven, gotta hear it again today. You know my temperature's rising and the jukebox blowing the fuse. Wij zijn Straight on Stage. Hoe hard ben je hem ongeveer gemiddeld? Gemiddeld? Nou, het tikt de 20 rond, denk ik. Ja. Tik de 20 rond, dus nog net eerst 20. Nu, ja, ik wel, maar de rest net. Nee, ja. Want hoe zit het? Speel je hem nou eigen nummers of doe je hem covers? Of is het juist een mix? Wij zijn met eigen nummers bezig, maar wij coveren nou daar nog. We zijn nog net zo oud, dus qua band is maar net. We zijn nog 3 kwartier bij elkaar. Ja. Nou, waar wij bij de clipcar eigenlijk wel naar skeren zijn, of je hem werkelijk wel echt eigen hebben, want we zullen alleen maar brillen. Kun je misschien even zien? Nou, deze heeft de mooiste eigen. Shit, dat is echt lieve te dit. En ja, dat iedereen de bril dan maar even houdt. Ja, het begon bij de muziekschool op de Jouwer. En daar zit ik zelf dan net bij, maar daar zitten deze mannetjes wat bij en die zag me wat op. Hey, en soort zoekt soort. En dan komt dit eruit. En op een gegeven moment ziet ze bij ons wat de chef van wat voor nummers dat ze woeden man. En dat vond ik wel heel erg vet. Roll over Beethoven, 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 take these rhythms.
take these rhythm and blues. Oh ja, we hier heb ik nog een prijsvraag. Wat wie de naam van die zanger van Mundo Park? Het goede antwoord wie Jona. Ronald Algra, René Nauta en Dinette Elgersma hien dat goed. En die krijgen die lekkere, dikke, vette Mundo Park CD-single thuisgestuurd. Via de post. Clipcar Plus. Zes Brecht, toch als die stemmen telt. Hoe is er eigenlijk stem deze week, hè? Nummer 3. Mundo Park, my Whistle Save the Night. Save tonight, and fight a break of dawn comes tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Nummer 2. De Hoenekop, my Versoepte Kater. Versoepte kater, als zit er wolken in. Ze willen wel lekker naar je steekhout zien. Nummer 1. Het is echt abnormaal. Abnormaal, maar nooit genoeg. Dat wordt steeds meer. Volgevreten managers in een lange rij. Met een bonus van een ton of 5, er komt nog wel wat bij. Want genoeg bestaat niet. Genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nog te meer. Intamin, dat wordt steeds meer. Het geld moet rollen, maar rollen dat doen wij. Wie is hier de baas? Boycotten die lui, want genoeg bestaat niet. Genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nog te meer. Intamin, dat wordt steeds meer. Flikker nou toch op. De zon die komt voor niks op. Dat kost een naast de kop. Want genoeg bestaat niet. Genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nog te meer. Intamin, dat wordt steeds meer. Verantwoording, bewustwording. De trap toch aan de kant. Hoger opgeleide, zo onder verstand. Want genoeg bestaat niet. Genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nog te meer. Intamin, dat wordt steeds meer. Intamin, dat wordt steeds meer. Dat wie je maar even deze week, hè? Je kunnen stemmen op Alaska, bij 154. I left it on a table among my best of plays. I saw it on my lover and the apple that she ate. Sandy Lay, my right here. En abnormaal, maar nooit genoeg. Genoeg is nog te meer. Intamin, dat wordt steeds meer. Breng die stem uit op clipcar.nl. Sneun zit Clipcar in het teken van de Frieske Top 100. Sjurk je hem dan?